Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn we weer terug bij Rentmobiel in Wesseling in Duitsland. Een van de grootste camperdealers in Duitsland. En vandaag gaan we een video maken over deze Börsner Elegance. En in een van de volgende video's gaan we een video maken over dit bedrijf. Ze hebben hier volledig een nieuwe hal bijgebouwd, waardoor zelfs niet-klanten van Rentmobiel hier terecht kunnen voor onderhoud. En in die video laten we zien wat hier allemaal gedaan wordt bij Rentmobiel in Wesseling. Deze Elegance is van het bouwjaar 2023 en kost €217.598. Deze integraal camper is 2,34 meter breed, maar liefst 8,99 meter lang en 3,5 meter hoog. Dan gaan we eerst van buiten alles bekijken en als we dat hebben gedaan, dan gaan we kijken hoe deze camper er van binnen uitziet. In deze integraal camper ligt een Mercedes motor met 170 pk en deze wordt automatisch geschakeld. Om aan een motor te werken is het toch wel heel erg krap hiervoor. Hier wordt de AdBlue bijgevuld, het expansievat. Dat deze camper heel luxe is uitgerust, dat kan je al aan de buitenkant zien. Want hier hebben we al twee interessante klepjes. Achter dit klepje kun je een buitentelevisie aansluiten. En achter dit klepje is een aansluiting voor gas. Zodat we lekker kunnen buiten barbecuen zonder dat je een gasfles ergens vandaan moet slepen. En wat erg fijn is, is dat de kleppen vanzelf blijven openstaan. Je maakt ze open. En op basis van luchtdrukveren wordt deze klep bediend. Er bevindt zich een hele grote ruimte die van beide zijden toegankelijk is. En achter in deze integraal camper daar bevindt zich een gigantisch grote garage. En deze is aan beide zijden toegankelijk. Het is een flinke garage, 2 meter breed bij 1,4 meter en bij 70. En binnenin is alles mooi georganiseerd. De blokken voor de banden zijn hier mooi weggewerkt in een houder. Een 220 volt stopcontact. Aan beide zijden bevinden zich rails met verstelbare ogen waar zaken over vastgezet kunnen worden. Een opbergvak in het midden. En een houder voor het cassettetoilet. En hier bevindt zich een houder waar 3 verschillende soorten flessen in gezet worden. En dat zijn de chemicaliën die je in de tanks thuis horen. De deuren laten zich allemaal super makkelijk openen door 1 draai. En de deur is open. En achter dit klepje bevindt zich echt iets speciaals. Dat is dan wel weer nieuw bij Börsner. Hier bevindt zich namelijk een mogelijkheid om het zwarte water af te voeren, ofwel het toilet. En dan kan je kiezen, als je nou dicht bij een put staat, kan je deze eruit halen en dan plaats je dit boven op de put en dan kan je de tank legen, want hier zit een vaste tank in. Maar stel dat je dat niet kan, dan is er nog een mogelijkheid om dit over te pompen in deze cassettetoilet. En dan pak je de cassettetoilet op en dan kan je die verderop weer leegmaken.
Dan bevindt zich hier nog een andere klep. En dat is de klep van dezelfde ruimte die toegankelijk was van de andere kant. En tevens bevinden zich hier 2 ontluchtingsventielen voor het water om de camper in de winter winterklaar te maken. Dan achter deze klep, daar bevindt zich ruimte voor 2 gasflessen. En dit systeem is uitgerust met een crashsensor. Verder nog, net achter het achterwiel, bevindt zich hier het klepje. En achter dit klepje wordt het water bijgevuld. En net achter de bestuurdersdeur bevindt zich achter dit klepje de dop. En daar wordt de diesel bijgevuld. De verwarming is uitgerust, net zoals thuis, met radiatoren en vloeistof erin. En hier zijn punten waar het ontlucht kan worden. En tevens achter in de garage bevindt zich een ontluchtingspunt. Aan de bestuurderskant bevindt zich een ruime deur, welke is uitgerust met een verduisteringgordijn. Verder in de deur vinden we nog een knop om het raam te openen, de deur open te doen en een klein opbergvak met een bekerhouder. De toegangsdeur is mooi breed en prachtig afgewerkt met een ruit erin. Met verduisteringgordijn, een opbergnetje en nog een opbergnetje en een behoorlijk grote prullenbak. En om beestjes buiten te houden is er nog een prachtige hoorndeur ingebouwd en die kan je ook een beetje zo stellen. En uiteraard, de elektrische trap mag niet ontbreken. En deze wordt bediend via deze knop vlak bij de deur. En bovenaan de camper bevindt zich een Thule Omnistar Marquise van 6 meter lang. Zo hebben we de buitenkant hebben bekeken. Nu gaan we lekker even naar binnen om daar eens te kijken wat er allemaal in deze camper zit. Binnen in de camper bevinden zich 100.000 luikjes in de vloer. Laten we eens gaan kijken wat er zich allemaal in de vloer bevindt. Om even een totaalbeeld te maken van de vloer. Het mooie is dat alles hartstikke toegankelijk is. We gaan van voren naar achteren werken. Onder dit luikje bevindt zich de omvormer en de lader van de zonnepanelen. Ook onder dit luik bevindt zich de groepenkast. En een extra ventilator om warme lucht door de camper te blazen. Onder het tweede luikje bij de eettafel, daar bevindt zich de stouwruimte onderin de camper, die van beide zijden ook toegankelijk is. Dan vlak bij de keuken bevindt zich de 12 volt groepenkast, de accu's en een lader. En daarnaast bevindt zich de Alde, de Compact 3020 HE. Dan in de keuken bevindt zich nog een luikje waar we ook weer spulletjes kunnen opbergen. En ter hoogte van de douchecel ook. Hier kan je goed zien hoe hoog de dubbele bodem is. En dan nog iets verder naar achter, vlak bij het slaapgedeelte. Daar bevindt zich de zwart en de grijs watertank. En onder het luikje bij de opstap naar het bed bevindt zich de verswatertank. Binnenin hebben we een fantastische staanruimte. De hoogte die hier binnen is 2,5 meter. Het voorste gedeelte is prachtig afgewerkt, wat je van Mercedes mag verwachten. Lekker veel ruimte en alles overzichtelijk. Op de linkerzijde op het stuur bevindt zich de cruise control en eventueel ook een instelling dat je maximale snelheid aan kan geven. En via dit knopje bedien je het menu in de cockpit. En rechts op het stuur, daar bevindt zich de knoppen voor de telefoonbediening en de volume. Iets links achter het stuur aan beide kanten bevinden zich de peddels om eventueel hand te schakelen. Dan links achter nog de verlichting en de ruitenwissers.
En rechts achter het stuur, daar bevindt zich het pookje van de automaat. En dan op het dashboard achter het stuur, daar bevinden zich nog allemaal knoppen waarmee we de verlichting kunnen instellen. En vlakbij de deur bevindt zich hier nog een knop om de buitenspiegels te verstellen, de deuren dicht en open te kunnen doen, het trappetje te kunnen bedienen, de ruitverwarming. En via dit knopje bedien je het verduisteringsgordijn aan de voorkant. En voor bij het zijraampje bevindt zich ook nog een verduisteringsgordijn. Dan rechts bij het stuur op het dashboard, daar bevindt zich de start- en stopknop. En de sleutel, die wordt hier in deze houder gestopt die middenin bevindt. In het midden bevindt zich een multimedia center. En daarachter bevinden zich de twee microfoontjes voor het handfree bellen. Over dit media center kunnen we de achteruitkijkcamera bedienen, de telefoon, navigatie en een radio. In het midden bevindt zich dan de volumeknop. Overigens is het schermpje een touchscreen schermpje. Dus we kunnen hier op elk knopje drukken en dan kunnen we de functies bedienen. Net iets daaronder, daar wordt de airconditioning en de verwarming bediend. En daar weer net iets onder in het midden, daar bevinden zich de bekerhouders. Een SOS-knop. En boven in het midden bevinden zich nog wat leeslampjes. En net onder het hefbed bevinden zich nog wat opbergvakken. De stoelen zijn zeer comfortabel en mooi afgewerkt in leder. Ze kunnen in allerlei standen gezet worden. En bovendien zijn de stoelen ook nog elektrisch verwarmd. We kunnen hier met gemak zomaar zo'n 7 mensen zitten. Door de lichte kleuren geeft het geheel ook een lekkere ruime indruk. De tafel kan ook nog eens een keer opengeklapt worden, waardoor je lekker veel ruimte hebt. En deze kan zich ook nog bewegen. Vanuit de ingang bevinden zich allemaal prachtige kastjes aan de zijkant, welke mooi egaal doorloopt. En deze worden eenvoudig bediend door even hierop te drukken. En binnenin bevindt zich voldoende ruimte om spullen op te bergen. Aan de bestuurderszijde bevinden zich 2 kastjes en aan de andere zijde 1 kastje. En boven het zitgedeelte is er nog een prachtig groot dakluik wat volledig is uitgerust. En volledig geopend kan worden. Het lege gewicht is 4429 kilo en het maximaal toegelaten gewicht is 5500 kilo. Er zijn 4 slaapplaatsen in deze camper en het maximaal aantal toegestane personen om mee te rijden is ook 4. In de keuken bevindt zich een Dometic koelkast 177 liter die aan beide kanten geopend kan worden. En boven de koelkast bevindt zich nog een 35 liter groot vriesvak. Ook weer aan beide kanten geopend kan worden. En iets daarboven nog een opbergkastje. Het is een lekkere diepe kast, lekker breed en hoog. En wat prachtig is, dat is naast de koelkast nog een apothekerskast waar flessen in gezet kunnen worden. De keuken is lekker ruim. In de keuken bevindt zich een 3-pits gaskooktoestel en een bakoven eronder die lekker ruim is.
En rechts naast de oven bevindt zich een apothekerskastje waar lekker veel spulletjes opgeborgen kunnen worden. En onder de oven bevindt zich nog een ruime schuiflade voor bestek. En links van de oven, daar bevindt zich nog een hele ruime kast. En in deze kast bevinden zich 3 gasknoppen die geopend of gesloten kunnen worden. Verder nog een ruime spoelbak. En wat wel mooi is, is dat hier rechtstreeks in de wand de kraan verwerkt zit en niet los. Als erboven. En dan hier is gewoon een soort schuifdeurtje die je dan kan verstellen. Boven de keuken hebben we nog hier een deurtje. En hier zijn er ook nog wat plankjes te vinden waar ook kleine spulletjes in opgeborgen kunnen worden. En nog een hele ruime kast. Waarin nog veel etenswaren in opgeslagen kan worden. En daarnaast nog een leuk apothekerskastje voor de kruiden bijvoorbeeld. Overal bevinden zich mooie ledlampen, weggewerkte ledstrippen. De keuken is lekker ruim. In de keuken bevindt zich een 3-pits gaskooktoestel en een bakoven eronder die lekker ruim is. En rechts naast de oven bevindt zich een apothekerskastje waar lekker veel spulletjes opgeborgen kunnen worden. En onder de oven bevindt zich nog een ruime schuiflade voor bestek. En links van de oven, daar bevindt zich nog een hele ruime kast. En in deze kast bevinden zich 3 gasknoppen die geopend of gesloten kunnen worden. Verder nog een ruime spoelbak. En wat wel mooi is, is dat hier rechtstreeks in de wand de kraan verwerkt zit en niet los. Als erboven. En dan hier is gewoon een soort schuifdeurtje die je dan kan verstellen. Boven de keuken hebben we nog hier een deurtje. En hier zijn er ook nog wat plankjes te vinden waar ook kleine spulletjes in opgeborgen kunnen worden. En nog een hele ruime kast. Waarin nog veel etenswaren in opgeslagen kan worden. En daarnaast nog een leuk apothekerskastje voor de kruiden bijvoorbeeld. Overal bevinden zich mooie ledlampen, weggewerkte ledstrippen. En voor de rest zijn alle ramen in de camper uiteraard volledig uitgerust met een verduisteringsgordijn en een hoorn. Ook is het mogelijk om in de camper gewoon sommige delen af te sluiten, dicht te doen, zodat je het niet ziet. Bijvoorbeeld hier bij het slaapkamergedeelte kan je door je schuifdeur dicht doen. En dan is alles netjes afgewerkt. En wil je de badkamer ook niet zien, dan doe je gewoon deze deur van het toilet dicht. En zo heb je hier alleen maar het woongedeelte over. Het gedeelte bij de badkamer is lekker ruim en lekker licht. En dan links van de douche bevinden zich nog 2 ruime kasten waar kleren opgehangen kunnen worden. En een hele ruime douche. Ik heb hier voldoende staanhoogte en ook voldoende ruimte om er hier te bewegen. En de douche heeft een prachtige mooie look. Het toilet is lekker ruim, je kunt hier goed zitten en je hebt hier voldoende beweegruimte. En zowel in het toilet is er een dakluikje als mede in de douchecel. Naast de spoelbak bevinden zich allemaal knoppen om het licht te bedienen. En hier wordt het licht bediend voor in de slaapkamer en hier wordt licht bediend voor in het woongedeelte.
En hier bevinden zich ook lekker veel opbergkastjes. Onder de spoelbak 3 ruime laden met soft closing. En ook hier vinden we weer een dakluik. Achterin bevinden zich 2 gescheiden matrassen. En boven het slaapgedeelte daar bevindt zich ook nog een dakraam. Aan beide zijden bevindt zich nog een zijraam met een prachtig gordijntje ervoor. En ook achter is alles weer luxe afgewerkt. Ieder kan apart het licht bedienen, zowel weer in de slaapkamer als in het woongedeelte. Rondom het bed bevinden zich allemaal kastjes. En links aan de zijwand, daar kan nog een televisie gemonteerd worden. En de aansluiting hiervoor is netjes achter het kastje weggewerkt. En bij de ingang van de deur, daar bevindt zich nog een schoenenkastje, waar een paar schoenen in opgeborgen kan worden. En aan de zijkant bevindt zich dan nog 2 USB-poorten. En hier kan nog een televisie worden opgemonteerd die erbij geleverd is. En dan achter dit kastdeurtje, daar bevinden zich de bedieningspanelen. Bij het woongedeelte, als we dat aanklikken, dan kunnen we de verlichting instellen, de koelkast aanzetten en de satellietinstallatie aanzetten. Bij installatie kunnen we 12 volt aan en uitzetten, de boiler aan en uitzetten, de waterpomp aan en uitzetten, de elektrische verwarming. Hier kunnen we tussen stroom en gas kiezen. En hier de warmwaterboiler. En over deze knop kunnen we nogal zien de verswatertank, het grijswater en het zwartwater. En als we dan hier naar elektriciteit gaan, kunnen we hier de gegevens uitlezen van de accu's en de zonnepanelen. Op het toilet kunnen we zien of de flessen achterin met chemicaliën nog vol zijn of niet. En bij overig, daar kunnen we de binnentemperatuur uitlezen. Iets links daarvan bevindt zich het controlepaneeltje van de Alde verwarming. Zoals jullie hebben kunnen zien is deze camper fantastisch mooi uitgerust. Prachtig met goede, mooie afgewerkte materialen. Voor deze €217.598 krijg je wel een hele mooie camper. Met prachtige materialen, mooi afgewerkt, lekker ruim. Alle luxes die je maar kan wensen. En natuurlijk een prachtige mooie cockpit met de Mercedes motor erin. Veel dakramen. Wat ik was vergeten, hebben we ook nog een elektrische ventilator in het dak. Verwarming op basis van warm water, dubbele bodem, zonnecellen, een lekker ruime keuken met een mooie grote oven, een flinke koelkast en vriesvak en ontzettende ruime badkamer en apart separaat nog eens een keer een aparte ruimte voor de toilet. En de slaapkamer is natuurlijk ook fantastisch, mooi afgewerkt en lekker ruim. Vindt u dit soort video's nu interessant? Vergeet dan niet te abonneren. En bedankt voor het kijken naar deze video. En hopelijk zien we jullie terug bij de volgende video.